Welkom, u kijkt of luistert naar Award TV. En vandaag zitten we in Breda in de kerk. En we gaan een gesprek voeren met pastoor Bert Woning. Pastoor, welkom. Dankjewel, fijn dat je hier gekomen bent. Hè. Met veel plezier zullen we hier samen een gesprek voeren. Ja, we gaan een heel intieme gesprek voeren. Hartelijk dank. We zitten in Breda vandaag. En het is een kerk speciaal voor Antilliaanse gemeenschap. Hoe bent u gevraagd om dit te gaan doen, pastoor? Deze kerk behoort tot een andere grote parochie. Dit is de Michaelkerk. Ja. Dit is zelfs een klein tijdje de kathedraal geweest. Toen ze de kathedraal in het centrum aan het restaureren waren, is dit gedurende een paar jaar kathedraal geweest. Maar nu is het dus een gewone kerk. En ik ben 2 jaar lang pastoor geweest van deze parochie. Daar zijn 4 kerken. En de Antillianen die zijn dus eigenlijk al bijna, ik weet het niet precies, maar toch wel 15 tot 20 jaar ook hier al bezig. Oké. Toen ik hier kwam in 2016, kwamen ze bij mij: alsjeblieft, kunt u de mis doen? Ik zei: ja, maar ik ken geen papiamenten. Nee, maar u kunt toch ook wel. Ze brachten me de tekst en die leek veel op het Spaans, soms een beetje verschillend, maar na 2, 3, 4, alsjeblieft, laten we doorgaan, want het bevalt ons heel goed. En zo ben ik hier dus eigenlijk gekomen. Hè. Ja, dat kan ik me voorstellen, want het is de eerste keer dat ik in Breda ben en u komt heel aardig over, innemelijk persoon. En wat ik wilde vragen, wat is het verschil tussen een kathedraal en een kerk voor de mensen die thuis zitten? De kathedraal, dat is de hoofdkerk van het bisdom. Dus waar de bisschop over het algemeen de mis doet. Hè. En terwijl de andere kerken, dat zijn dus gewone kerken die daarvan afhangen. Dat is het verschil. Nu is de kathedraal in het centrum van de stad. Ja, en nog een andere vraag. Ik vraag dit ook aan heel veel pastoren, want ik heb verschillende gesprekken gehad met verschillende pastoren. Hoe bent u tot het idee gekomen om pastoor te worden? Eigenlijk toen ik al een kleine jongen was, wilde ik al pastoor. Eigenlijk, ik wilde missionaris worden. Ik wilde niet in Nederland blijven, ik wilde niet hier ergens pastoor of kapelaan worden. Ik wilde ergens in verre landen pater, priester zijn, missionaris zijn. Hè? En ja, zodoende. Dus vanaf het begin heb ik altijd gezegd: ik wil missionaris worden. Ik wil missionaris worden. En daarom, de kapelaan, de pastoor in de tijd wilde graag dat ik diocesaan priester zou worden en hier blijven. Ik zei: nee, ik ga naar de missie toe. En zodoende ben ik op die manier in Paraguay geweest. In Paraguay? Ja, Paraguay. Buenos dias. Muy buenos dias. Paraguay, ik ben daar 40 jaar geweest. Estuve allá 40 años y me gustaba muchísimo y lastimosamente tuve que volver unos 20 años atrás, pero 40 años he gozado, disfrutado del país y de la gente. Sí. ¿Por qué lastimamente? Me habría gustado quedarme hasta el final de mi vida. Sí. Yo realmente pensaba, yo voy a enterrarme, morir y enterrarme en Paraguay, ¿no? Con la gente de ahí. Pero al final, no, se querían que yo volviera acá, sí, para que yo aquí ayudara a la gente, ¿no? De Antilles. En ik denk dat heel veel mensen van de Antillen, zeg maar, de Antilliaanse community en Aruba, dat ze heel blij zijn dat u hier bent. Nou, ik voel me ook heel goed thuis bij hen. Ze ontvangen me altijd heel goed, zijn altijd heel hartelijk. En ze laten ook blijken dat ze me graag hebben. Maar jij bent ook mens, ben je. Dus als de mensen je goed ontvangen, dat geeft je toch wel een beetje meer kracht en spirit om door te gaan, verder te gaan. Hè? Ja, en ik heb nog een vraag. Het is me opgevallen als je in de kerk binnenkomt, dat er heel veel rook is, wierook. Wat is het doel? Ik ga even kijken, zeggen waarom ik mijn vraag stel.
is omdat ik ook heb gemerkt dat ze dat doen op Curaçao en Antillen om Fuku, boze geesten, weg te jagen. Wat is het doel van wierook binnen de kerk? Nou, dat laatste is het dus in de kerk absoluut niet. Hè? Oké. Je hebt gelijk dat er dus verschillende plaatsen om de boze geesten weg te jagen, ik ken dat. Maar in de katholieke kerk is dat heel iets anders. De katholieke kerk, dat komt eigenlijk een hele oude gewoonte was dat heel belangrijke personen, al eeuwen geleden, heel belangrijke personen, die werd eerbetoond door middel van wierook. Oké. Dat betekent dat is een belangrijke persoon. We willen deze persoon met wierook omgeven, een goede geur en tekent dus van eerbied voor deze persoon. Ja. En daarom zijn ze dit in de kerk ook gaan gebruiken. Eerbied voor God, eerbied voor Jezus en eerbied voor het boek van het evangelie, eerbied voor het altaar en dat alles, daarom wordt het altijd bewierookt. Oké. Teken van eerbied, dankzegging, maar vooral uitdrukking van eerbied ten opzichte van... Ja, en is het in Parijs ontstaan? En ik heb begrepen, als ik goed heb gelezen, als ik het verkeerd heb begrepen, moet u me corrigeren, dat het ook is om geur te maskeren. Dat ook, ja, dat moet ik zeggen. Bijvoorbeeld als er een overledene is, vooral in warme landen, en het is al een 1 of 2 dagen, ja, dan begint de geur al niet zo aangenaam te zijn. En met wierook en bloemen kun je dat dan verdrijven, zal ik zeggen, een betere geur. Maar het is toch dat eerste betekenis, eer geven aan een belangrijk persoon, dat is de allereerste betekenis eigenlijk. Okay. En daarom hebben ze het ook in de katholieke kerk al sinds eeuwen doen ze dat al. Ja, en ik begreep ook dat het heeft te maken dat de mensen daarmee wordt geëerd, omdat het ook een dure spul is. En vandaar dat ik even wil doorvragen, want ik ben heel gefascineerd. Ik vind het lekker de geur. Wat voor, hoe moet ik zeggen, materiaal is dat? Of gras, hoe moet ik dat? Ik weet niet hoe ik dat zo goed moet stellen, maar ik denk dat mijn vraag duidelijk is. De vraag is duidelijk, maar ik zal geen duidelijk antwoord kunnen geven, want precies weten doe ik het ook niet. Oké. Ze hebben wel enkele geurige planten eraan toegevoegd, maar wat nou de hoofdbestanddeel daarvan is, zou ik echt niet zo durven zeggen. Maar het komt gedeeltelijk van planten vandaan, die een goede geur hebben. En het is een samenstelling van verschillende stoffen. Maar waar nou precies de basiselementen zijn, dat weet ik eerlijk gezegd niet. Oké, nee, dan ga ik zelf even verder uitzoeken. Misschien een andere pastoor die kan vertellen, wie weet maar nooit. Het is de eerste kerk van 2026. Wat zijn de mooie anekdotes, wat leuke dingen die vorig jaar zijn gebeurd? En we hebben alleen maar over leuke dingen, niet de mindere leuke dingen. En wat voor advies heeft u voor de wereld en onze gemeenschap? Dan heb ik het over de Arubaanse en Antilliaanse gemeenschap voor dit jaar. Leuke dingen wat ik vind, dat is... Toen ik hier pastoor was, 2016, dus 10 jaar geleden, toen kwamen de Antillianen bij mij en die zeiden van, pastoor, we willen graag met kerstmis, doen wij altijd in de Antillen een novene zet van 9 dagen voor kerstmis. Zou dat hier ook niet kunnen? Ik zei, ja, waarom niet? Ik zei, ja, en wanneer dan ongeveer? Nou, 's morgens om 4 uur. Ik zeg, 's morgens om 4 uur. Ja, dat doen we in Antillen ook en zo. Ik zei, ja, maar Antillen, dat is een heel ander klimaat. Ik zeg, maar hier om 4 uur. Nou, uiteindelijk kwamen we tot 6 uur 's morgens. En de eerste dag kwamen er 20 mensen, de tweede dag 40. De laatste dagen 100 tot 150 mensen. En die kwamen van alle plaatsen. Want hier was een van de weinige plaatsen waar ze zo'n novene deden voor kerstmis. En wat ik erg blij mee ben, ik ben hier al 7 jaar weg. En toch elk jaar met kerstmis doen ze dat hier, de Antillianen. Dat vond ik echt wel heel belangrijk. Vond ik dat wel heel fijn. Wilt u nader toelichten wat de novene is? Dat zijn 9 dagen van voorbereiding op het feest van kerstmis. Maar novene is ook, novene noemen ze een tijd van bidden van 9 dagen om speciaal God te danken of van God iets te vragen. Of iemand bijvoorbeeld ziek is,
Dan gaan we een novene houden. Dan gaan we Ja. 9 dagen voor deze persoon op een speciale manier gaan we bidden. Ja. Hè? Dus dat is novene. Dat komt van het Latijn komt dat. Een beetje mee deze kant op als u wil. Dat Ja? kan, ja. Ja. Noveen, hartelijk dank. Maar dat is een hele mooie bruggetje. Want ik wil ook van u leren. Want ik heb gelezen en nu kan ik bij u... u gaat het bevestigen of ontkrachten. Carnaval. Ja. Ontstaan van carnaval. Want ik heb begrepen dat carnaval is een feest waar heel veel mensen vieren. Is omdat straks je charisma hebt en zo. Dus ik ga het heel onaardig zeggen nu. Ze gaan alles doen wat God heeft verboden. En daarna gaan ze charisma vieren. Klopt het een beetje wat ik heb gelezen of is het fabeltje? Nou ja, het is niet helemaal de waarheid. Er zitten elementen van waarheid in, maar het is misschien goed om te weten dat carnaval komt van de kerk. Oké. 500, 600 jaar geleden leefde men echt goed de Quaresma, de 40 Ja. dagen hè, van vasten en onthouding. En daarom, 1 of 2 weken voor het begon, gingen de mensen feest vieren. Oh, een lekker eten en met elkaar optocht maken en feesten. Hè. Want binnen 1 of 2 weken begint de 40 dagen en dan is het afgelopen. Hè. Dan, Ja. daar komt het eigenlijk vandaan. En de kerk, die zag er niks verkeerds in. Hè. En dat werd ook toegestaan en dat werd gedaan. Maar de moeilijkheid was wel dat langzamerhand is dat verworden. Langzamerhand is dat slechter geworden. Dat wil zeggen, de mensen zijn het gaan misbruiken. De mensen zijn het op een verkeerde manier gaan gebruiken. Hè. En dat was natuurlijk niet goed. Dat is jammer. En nu gebeuren er dikwijls dingen die natuurlijk helemaal niet door de beugel kunnen. En daarom, de kerk bemoeit zich daar ook niet meer mee. Integendeel, die zegt dikwijls de kerk, dat moeten ze niet doen. Ze moeten op een betere manier leven. Ze moeten op een betere manier het carnaval vieren. En niet op de manier waarop ze dat gedaan hebben. Hè. Even kijken. Ik zie dat de chauffeur er al is, dus ik zal het kort houden. Wilt u dat nogmaals even uitleggen? Want ik heb een gedeelte gemist. Hoe het begonnen is. Het positieve gedeelte, want ik heb een hele aparte manier gelezen. Alleen het negatieve gedeelte. Maar hoe was het begonnen? Want dat is niet bij mij goed overgekomen. Nou, je had dus de 40 dagen tijd, Quaresma, dat bestaat Ja. al eeuwen. Ja. En de mensen die wisten dat ze dan moesten vasten, ze moesten streng leven, een christelijk leven. En daarom zeiden ze, nou, dan gaan we de weken, dagen voor de vastentijd gaan we eens goed feest vieren. Niet? Ja, daarna, gedurende 2 maanden, kunnen we dat niet meer doen. Dus nu gaan we het heel goed eens even vieren. Hè? En daar is dat carnaval van gekomen. Ja. En de kerk vond dat eigenlijk wel goed. Zei, ja, jullie mogen feest vieren, waarom niet? Oké. Maar ja, daarna moeten jullie goed de vaste tijd gaan vieren. Oké. En daar is het dus ook van gekomen eigenlijk. Hè. Dus al eeuwen oud is dat al, dat gebruik. Oké, helder. En het is er nu een beetje uit de hand gelopen, is wat ik zeg. En wat ik, we gaan het afronden. Bert Woning, pastoor Bert Woning. Heel dus goed, heel goed. pastoor de vivienda. Hoe bent u aan die achternaam gekomen, Woning? Heeft u dat een beetje uitgezocht hoe dat ontstaan is? Ja, nou, hoe het ontstaan is weet ik niet, maar mijn familie komt heel oorspronkelijk komen uit Duitsland. Oké. Maar dan praat ik al over 160, 180 jaar geleden. Ja. Toen zijn ze hier naar Nederland gekomen. Dus het woord Wohnung, dat was toen Wohnung in de tijd, dat is... In de tijd van Napoleon moest iedereen een naam geven aan zijn familie. Voor Napoleon, de mensen hadden geen achternamen. Dus die moesten dus een naam geven. En ja, veel mensen, ja, wat voor naam ga ik toch geven? Ik weet het niet. Dus heel dikwijls vonden ze maar een naam uit. En mijn achternaam, ja, mijn familienaam is Wohnung, woning. En daar is het van gekomen. Maar zo is, als je veel achternamen hier in Nederland, die hebben van oorsprong, hebben gewoon iets van de mensen die hebben zo'n woord gezocht.
Molenschot Ja. of Jansen is van Jan Zoon. Ja. Noem maar op, je hebt heel veel achternamen die zijn uitgevonden door de mensen eigenlijk. Vanaf Ja. ongeveer 1800 zo'n beetje. Ja, hartelijk dank. Laatste woord, advies voor de mensen? Nou, ik hoop dat de mensen hier bij elkaar blijven komen. Het is een hele mooie gewoonte, dat is nu al bijna, ik denk zoals ik al zei, 15 tot 20 jaar. Het is een manier om samen te komen, samen te bidden, samen te zingen, maar ook om bij elkaar te zijn en de banden onder elkaar te versterken. En dat is een hele goede zaak, is dat, hè? Dus Ja. in dat opzicht hoop ik dat ze bij elkaar blijven komen. Ja. En nou ja, van de andere kant ook dat we een goede 40 dagen tijd zullen hebben. Die zal binnen 2 zondagen beginnen. Hè? En wat ook heel belangrijk is, denk ik, dat de Atheniaanse gemeenschap zich niet als een eiland geïsoleerd gaat opstellen. Hè? Ja. Nee, wij zijn onder elkaar, niemand mag er zich mee bemoeien. Nee, het is een deel van deze parochie. Dus dat ze ook meedoen en meehelpen om de parochie hier verder te helpen. Dat hebben ze een jaar of wat geleden heel goed gedaan. In de Goede Week, vlak voor Pasen, hebben zij een hele avond verzorgd met mensen, ook Nederlandse mensen bij elkaar. En met gezang, met gebed. En op die manier meehelpen aan het laten slagen van de Goede Week. En ik hoop ook dat ze zich dus in de parochie mee blijven doen en met de mensen van de parochie helpen om de parochie steeds beter te maken. Oké, muchas gracias. Hasta la próxima vez. Con En, muchísimo gusto. Oké, sorry? Con mucho gusto. Oké. En mensen thuis, jullie kunnen abonneren en liken en delen. Mij dank. Tot de volgende keer.